Kijk je mijn broer. Stavai kak. Wat gaan zij doen? Ahoy, stavai kak. Nee, wat gaan zij doen? Broer, los die fucking kak man. Niet de tijd frustreren is hier niet. Ik zie mijn broer. Ons maakt die nummer straight vandaan. Ons kamka, ons maakt die nummer zat. En ons krijgen en ons uida. Sasana. Zie je man. Sing ik vat ook zo mee bro. Kalau kau nanti wati. Guys. Alweer is maatje alweer. Zo waarom ze vandaan kan maken. Always krijg ik meer om. Aku skak meer om. Hey, Dan die- kun je ons zien. Als we komt, ons vat ik groen. Ons sibut eet ijs. En zij moet ik bang zien. Je moet zorgen hoe nog bij komt praten. Wanneer gaan naar zat dan? Hey, jy klomp skool is gesien wat nou hier gestaan vir ons huis. Jo, weet jy vir wie se op pad? Hey, joh. My suster, joh, weet ek nie vir wie se op pad nie, joh. Ja, my suster, ek weet ek nie vir wie se op pad nie. Ek wil ook maar die pad uit bly. Jo, my suster, ek gaan maar van my sê die pad hier op en ek wil hê my moet seker nie. Dan word ek gevang van die polisie. So ek gaan maar na sien jy my suster gaan laat sien by die huis bly. Sy gaan vir die juffrou sê haar klomp skool is wat op straat en so kinders gaan elke dag die skool toe deur hulle gebeurtenis. Jo, miskien is hulle vanaand op pad vir iemand onder ons van ons village. So, ek weet my naam suster. Ahoy, ons master heb ik erop alweer. Sing wat is de plan van vanavond alweer? Zien ze? Vanavond, ek en Jane krap. Ek gaan ons daar abay mense weer. Amor, hoe vindt ze meer room? Zien ze meer room? Niemand kan dus alweer krijgen niet meer room. Sing je? Voilà. Sing is maat nou tot dat ik erop. Size. Ons gaan. Smart al. Yes, die man kerap alweer sing je? Hoi kerap, wat maak je man nou alweer? Zeg die man. Ahoy, onze. Zijn maar na. Wat je plannen vandaan, mijn broer? Hij maar ik heb de mission aan ons dala die balos. Na, ons kunnen tijdelijk. Kijk die krap, mijn broer. Ons kappa. Ons wij zijn naar het is. We gaan ons gaan dalen. Vanavond is die aand, is onze aand vanavond. Ons kamka, ons vat alles, ons maken alles zat. Ahoy, stel zij kan er bij die tafel meer room. Zien ze? Maak zo meer En room. ik weet niet wat ze tof. Toastuf. Zie je? Ons kamka laat toastuf. Zijn ze la meer room. Zien ze? Zien je kerap? Zien je kerap? Ahoy. Kijk je, mijn broer. Als ze daar uitkomen, vat ons zomaar geld. Het zo af. Onze meer room. Maak kan niet tafel nou meer room. Zien ze? Sana, tof. Ons vat alles af, ons maken alles zat. Dus oma, ons vat alles af. Kamka. Auw, hazelen. Waar zijn kinderen zo weer? Hazelen. Oh, ik zie halen wij in. Kijk, hasie. Oh, die dan is nog zo lekker. Joh, is vast in die hoek. Jo, my suster. Ons moet 'n bietjie dorp toe gaan. Van wanneer was ons nog aan die dorp, my suster? Nee, mijn zuster, ik denk ook zo. Kom eens loop. Jo, my suster. Waar is die beek? Oei, die is er al omhoog. Jij, wat zoekt Joey? Nee, maar ik ga stieren. Voor wat? Voor die bekie. Voor die bekie. Oh, wat is match? Jo, my suster, kom maak ek kan so lank. Nee, weet je niet, zuster. Jo, nee, ons gaan maar. Jo, my suster, my kind was geroof, sy lê op die grond. Oké, mijn zuster, ik is op pad.
Ahoy, wat gaan je? Bro, stel je man op. Ahoy, wat? Ahoy, kom aan me, bro. Ahoy, kom aan. Ik zeg je nou aangepakt het niet. Kom aan me, bro. Ahoy, ze krijgen het dus aan de kreeg. Ahoy, kom aan me, bro. Stel je man op. Bro, kom. Bro, kom. Ons tregen, man. Ahoy, kom, bro. Jongen, maat. Ons krijgen het hospitaal, kom.